Ik zeg, Virgil van Dijk die de eigen ticht en daar kwam een brok meisjong uit. Hoe wie dat voor die? Hoe zongst ook mij? Geweldig. Ik denk, dat is mijn stem ook wel goed, yes, hè? Want ik ik heb namelijk kom op nog uit. best wel een goede stem. Maar het wie een magistraal. Magistraal, wat ik zei, hè? Die zong naar de kop daar en die meesten, ja, het wie een brok lawaai. Maar ik vanuit die oren vanuit die oren tribunes, ik denk dat er net één voortgang is. Ik had er stien, hè? Het is moeilijk om te omschreeuwen, maar als het testje is, dan het is een droom. Als dan de justrek zus is, maar bij aankomst met de bus, hoeveel mensen gaat daar staan om het paard naar het stadion, hoe dat vult is door het aantal mensen. Ja, we konden maar de bus haast net niet eens trainen. Ja, en dat is wel de grootheid van deze club. En ik zeg heel erg uit naar 26 mei, want dan hebben we de huldiging in de stad. En dan kun je nog een keer met die busrit. Ja, wat wordt een busrit, hè? Dat schijnt gigantisch te wezen. En we laten mooier dus heen komen, maar dat is, dan zal ik wederom de stad helemaal op de kop staan. We ben Joert een vrijdag, naar die inval. Dus het bier wat we juist er gewoon hadden, dat kun je Joert even rustig bekomen. Die spinnen de hasses trouwens of net? Nee, voelt dat. Ik ben wel, mag ik wel zeggen, ik heb mezelf goed onder controle houden. Dat is knap.